Openbaring 6. Revelation 6. In dat. En ik zag toen het lam een van de zekkelen geopend had. En ik hoor een geluid de vier dieren zeggen, als een stem van een donderslag. Kom en zie. En ik zag en ziet een wit paard, en die daarop zat, had een boog. En hem is een kroon gegeven, en hij ging goed overwinnend, en opdat hij overwon. En toen het tweede zekkel geopend had, hoor ik het tweede dier zeggen, kom en zie. En een ander paard ging goed, dat rood was. En die daarop zat, werd macht gegeven den vrede te nemen van de aarde. En dat zij elkander zouden doden, in hem werd een groot zwaard gegeven. En toen het derde zekkel geopend had, hoorde ik het derde dier zeggen, kom en zie. En ik zag en ziet een zwart paard, en die daarop zat, had een weegschaal in zijn hand. En ik hoor een stem in het midden van de vier dieren, die zei, een mat tarwe voor een penning, en 3 matjes herst voor een penning, en beschadig de olie in den wijn niet. En toen het vierde zekkel geopend had, hoorde ik een stem van het vierde dier, die zei, kom en zie. En ik zag en ziet een walpaard, en die daarop zat, zijn naam was de Dode. En de hel volgt hem na, en hun werd macht gegeven om te doden tot het vierdeel der aarde, met zwaard, en met honger, en met den dood, en door de wild beesten der aarde. En toen het vijfde zekkel geopend had, zag ik onder het altaar de zielen der kennen, die gedood waren om het woord Gods, en om de getuigenis, die zij hadden. En zij riepen met groot stem, zeggend, Holang, o heilig en waarachtig heerser, oordeelt en riekt gij ons bloed niet van de kennen, die op de aarde wonen. En aan een iegelijk werden lang wit klederen gegeven, en hun wordt gezegd, dat zij nog een kleinen tijd rusten zouden, totdat ook hun mededienstknechten en hun broeders zouden verwoeld zijn. De gedood zouden worden, gelijk als zij. En ik zag, toen het zesde zekkel geopend had, en ziet, er werd een groot aardbeving, en de zon werd zwart als een harenzak, en de maan werd als bloed. En de sterren des hemels vielen op de aarde, gelijk een wiegeboom zijn onriep wiegen afwerpt.
als Chivan in groten wien gesud wordt. In de hemel is weggewekken als een boek dat toegereld wordt in al berken in eilanden zijn bewoken goed hun plaatsen. In de koninkten der aarde, in de groten, in de rijken, in de oversten overduizend, in de machtigen, in al dienstnechten, in al Briten, verborgen zichzelven in de spelonken, in de steenrotsen der berken. In zeden tot de berken, in tot de steenrotsen. Wat op ons in verbergt ons waanheid aangezicht des kennen, die op den troon zit, in van den toorn des lands. Want de groot dag zijns toorns is gekomen, en wie kan bestaan?